Eltse maaitijd komen in Friesland tientallen reekjeltjes in een meermachine. Boer Willem Meijer van Boelenslonen maakt het in elk geval 3 keer per jaar mee. En vooral in de eerste snijdes, dus zeg maar van 1 maart tot 1 juni ongeveer, dat is de tijd. Dan ben de jong nog zo lid en dan bloeien ze in het veld lessen of in het laag lessen. En die naaien net uit van de machine en ik net van meisjes, die bloeien gewoon stil lessen. En ja, dan had ze al in meer machine. Nou, en dan heb je gehakt. Nou, net volwaardigheid doen. Nevens de Frieske bistenbescherming is het te min omtinken van het gevaar dat de reekjeltjes rennen. Ze ziek je daarom 75 vrijwilligers om de jonge bisten te redden. Daarin willen wij boeren helpen met het zoeken naar reekalfjes in de weilanden voordat ze gaan maaien. En daarnaast zoeken we mensen die ons willen helpen met het bellen van loopbedrijven en boeren. Om te kijken van nou, waar in Friesland spelen deze problemen vooral. Waar zitten de boeren die we kunnen helpen. En in welke gebieden is het bijvoorbeeld al heel goed geregeld. En is onze aandacht vanuit de dierbescherming helemaal niet nodig. Een van de vrijwilligers die het er al melden had is Zaira van Zeilen. De bedoeling is dat we met 15 mensen op een rij naast elkaar gaan lopen. Ongeveer 1 tot 2 meter naast elkaar. Afhankelijk van hoe hoog het gras is. Hoe hoger het gras is, hoe dichter je bij elkaar moet lopen om te zoeken. En nou ja, dan loop je dus in een rij perceel voor perceel af. Totdat je een reekalf tegenkomt. De reekjeltjes worden dan naar een veilig stukje land gebracht. Het gas zit aardig heeg, mag dan het meer worden? Ja, maar daar ook wel mee worden. Maar als je deze wetter bent die je zogen, dan ben jij ze van je net. Kan ik nog wel een week het worden.